dat ze er in hun hoofd hebben stonden als, ja wat zal het zien, keeper ook. Waar zien we trouwens? Is dit nou Brunsum? Nee, Merkelbeek al. Kijk, altijd handig als ze dan een cameraman bij de GSD uit Brunsum komt. ik dacht het hoor. Oh, nou trekt ze de keutel weer in, hè, joh. Toch komt gedaan. Komt gedaan, ja. Goedemorgen. Albert. Kijk. Dat klopt, ja. Oeh, Je moet hem vasthouden. want? Ja, dat wil wel. De ene lui doet er helemaal niks, maar Maar als hij is, ander hungrig op de straat rennen, dan wil er wel eens naartoe gaan. oh, Dan is hij is een beetje enthousiast. ja, Wie had inderdaad. er? Wie had er? Boef, boefvetter. Boef. Ja, Kijk, dat oer. ja, ja. Met een oer hangen, ja. Dit is zo'n hond uit de Comedy Capers. Ja, ja. Ja. Oh. Ja, Ja, riet er moet elkaar. ja, hij zit, ja, Ja, weet ik niet. hij zit de dukte hundjes aan. Alle hundjes die Ja, we ja. voor de lens krijgen zitten. En dat Nieuwsgierig, ruikt, dat ja. ruikt, nou, dat ruikt hij, denk ik. Zelfs misschien, ja, dat kan dus. Albert, hebben een idee waar we voor komen? Ik heb je al eens gaan opgevangen, ja. Zij de auto gesignaleerd in de straat. Dat klopt. Ja. En toen zien we hier een keer aan de, want niet alles waar we komen, dat ziet je natuurlijk ook op het scherm terug. En toen zien we een keer, waar staat Nadine, die stiekem kon kijken? Ik weet niet, dat zou best kunnen, dat weet ik niet. Dat is die wederhelft, hè? Ja, ja, ja. Nadine. En Nadine zei van, dan moest ze toch echt bij Albert zien. Oh, En toen Zo. waren we in de buurt. En, nou ja, de auto. dat was Want- achterom in de wees. Dat goede gevaar. Ja, ja, ja. Wat, ja. wat voor functie heeft hij? Ja, het was de bedoeling om een tuin of een kippenhok of als tuindecoratie te maken. Dat zit Tuindecoratie. nog in de planning, ja. Ja. Nou, ik vind dat tuindecoratie al vrij goed gelukt is. Ja, ik ook, maar Hij inderdaad, zou de keeper. wederhelft is er niet blijven. Hij zou keepen. Niet meer, nee. Op het moment niet, nee. Maar wees dan niet blij mee dan? Ja, Nadine, hè. Die zei ook, met dat oude hier achter in de tuin. Oh, Ja. oké. Maar het zie je ook niet iets in de tuin stonden waarvan Stix is van, daar ben ik niet zo zou kapot best van. kunnen, ja, dat zou best kunnen. Oh, Ja. diplomatiek. Ja, ja. Maar kunnen we erbij komen? Kunnen we er van heel goed bij komen bij de dat auto? kan, misschien dat wil zien. Ja, ik vind dat wel interessant. Maak de paard op, ja. Oké, top. Wat ik dan interessant vind is van... Oh, wacht. Er staat er nog een. Kijk nou toch. Want ik word me gaaf aan het vragen van... waarom schaft ze zoiets aan? Hallo, Haboef. Haboef, hallo. Ja, jong. Hij is al gegeten. Ja, Hij is al gegeten, ja. Hoef is toch wel met 10 jaar hier, maar dat is hoe dat ziet. En dan doen we hond doet. Ik weet niet waar je vandaan komt exact, maar... En die is al Ja, 10 dat jaar gaat bij... met vet gemaakt, ja. En die is al 10 jaar bij jou. Ja, wel, 10 jaar hier. Niet springen, dat mag. Dat fikt ik wel niet veel van aan. Hij Kom, dat is vriendje. goed. Kom. Hey. Nou weet ik ook, althans, nou heb ik een vermoeden. Waarom dit doorstijdt. Is dat een zogeheten donorauto? Ja. Inderdaad, ja, dus heb ik voor onderdelen heb ik dat kunnen kopen in België. En toen is er hier gekomen voor de onderdelen, ja. Maar daar zit zelfs een rolkooi zit erin. Ja. Wat doe je met dat apparaat Dat is dan? de bedoeling een beetje voor de, ja, we noemen ze tegenwoordig die trackdays. Dat ze op circuit kunnen die kunnen ze amuseren. Ah, Een beetje rondjes rijden, ja. nou ik heb eens een keer opnames gemaakt met een Limburger. Die ging dan bijvoorbeeld met wat kamerui. Met haar auto's gingen ze naar de Nürburgring. Ja, Nog- dat ben ik nog- ook gewerkt met hem, ja. Nog Nuremberg, slijven? Heuvelklimmen, Teuven. Ja, Zandvoort en zo gaat ja. Beetje hobby, hè. Beetje hobby. Bezig blijven, ja. Oh, dus Ja, het zit niet goed, het gaat van stuppen af. Maar er staat meer als dat er gereden wordt, ja. Oh, dat is dan weer jammer. Maar ik heb een heel mooi verhaal. Dat is, hier heb ik ooit eens een opname gemaakt.
Volgens mij was bij McDonald's in echt. En dan sting in een Porsche op een trailer. Dat klopt. Ja, op een gele van Huub Groels. Ja. Ja. En de oude Porsche wat daarop zit, dat was voor mij geweest. Toen had hij mijn naam nog genoemd in, Nee. in dat programma. Ja, maar dat is al jaren geleden. Ja, dat weet ik. Ja. Het hij niet ook een, het hij niet een autobedrijf? Ja, Huub Groels in Heerlen. Ja. Ja. Er stond ook iets, het hij niet iets heel bijzonders op het dak? Een boetsauto of Ja, zoiets? als Of je gekke dingen wilt zien, moest je daarheen. Gewoon, het is zo gek niet om op te noemen, maar... Oh, dus de chauffeur heeft zich... was dat een... ja, een oude, een 911. 911 was Ja, dat. ja, ja. En waarom ben je uiteindelijk voor deze gegaan? Ja. Het is hobby, hè. Dus, ik heb nog een 911, die staat ook binnen. En eigenlijk was dat, ja, kon ik hem toen ook kopen, toen de tijd. Van de een komt met de andere. Waar is ik vroeger ook al zo'n jongske wat... Ik heb allemaal auto's. Ja? Als kind wou ik allemaal automonteur worden. Maar dat is me niet gegund, wil je niet zeggen, maar ik ben niet gehoord, zo moet ik het zeggen. Ja. En waarom is het niet geworden? Ja, dat weet ik niet. Op die, ik heb wel wat anders op die pad. Hè. En dan, toen dat iets zei ze ook, ja, automonteur is een mooi vak, maar de toekomst is natuurlijk wel anders. En wat ben je uiteindelijk geworden? Ik ben nu landmeter. Dus ik heb heel raar gewoon in het leven. Ja. Landmeter, dat klinkt niet heel spannend. Nou, dat is een heel mooi beroep, heel spannend. Vertel eens, wat is er mooi aan het beroep van landmeter? Ja, kijk zo wel eens televisie naar andere programma's van de rijdende rechter. Ja? Ja, die dingen kom ik dagelijks tegen. Hè. Ja? Door bij kadaster grensreconstructies. En dat wil zeggen oude grenzen weer ja, reconstrueren. En dan komt ze inderdaad bijna immer. Ik zeg altijd, ik ga naar lui toe, of er zonder problemen. En anders, als ik weg ga, zonder problemen. Dus, Oké. dus, ja. Oh, dus maakt ze dat ook wel eens mee? Dat ze op de vingers gekeken wordt door beide buren? Ja. Ik wil niet zeggen dagelijks, maar het komt vaak voor. Ja. En weren die gevoelens van onvrede wel eens op dich geprojecteerd? Nee, dat moet ik zeggen helemaal niet. Nee. Oh, gelukkig. Het is bijna zoals wie de rijdende rechter zegt, zo, ja, dat is de grens en daar moet je het mee doen. En vullen we er verder geen rare dingen met, nee. Nou, Wel onvrede of ruzie tussen de lui, de grote, ja. maar nou snap ik ook de spannende componenten. Ja, dat is hartstikke mooi. Hè. Ja. Dat er af en En dan toe kunnen ze overal, hetzelfde zo, ik kreeg ook door heel Limburg, wil niet zeggen, maar En die komt ook bij lui achter het hoes. ja, de gekste plaats. Hè. Ah, Ja, en dan is ze van alles wel. Dus bepaalde dingen waar ik ergens zie staan met lui weggooien, dat komt met deze kant op. Ja. maar op die manier nog geen Porsches aangeschaft. Een tractor heb ik me eens aangeschaft. Ja, hey, pas op. Er Het stond sting in Schinnen. Stingde, hè. En ja, voor dan meten. Nee, leeg, niet in Schinnen. En hoe zo te ver? Een nut was dat. En ook een meten en doen en ik kijk zo in de tuin. Ik denk, dat staat er. Dat is het, dat wil ik helemaal willen hebben. En ja, met de man gekald. Oh, de man wou niet toe. Ze zegt die mevrouw, ja die is te koop, zei hij meteen. En ja, voor het een. En waarom mensen altijd een tractor willen hebben? Ja, dat de Porsche op staat. Moest in een Porsche doen, dus... En wat is dan die fascinatie altijd geweest voor dat merk? Ik weet het niet. Dat weet ze niet. Nee, ja. Dat zit gewoon in Ja, die, dat op zit de in een of ding andere of het manier. zit er niet in. Ja. Op de een of andere manier zit dat Ja, in die trekt dat DNA. aantrekkingskracht. Ja. Hey, en als ze dan gies rijden zo'n dag, hè, zo'n track day, hè, neemt ze dan eens mee? Nou ja, de zoon gaat wel eens met, maar zelden. Zo'n tijd, hè, een kind gaat er met. Ja. Nou weet ik dat er, en dat weet zich ook, dat er op YouTube enorm veel filmpjes staan. Hè. Je begint te lachen, hè? Ja, dat is wel een beetje... Van gasten die knijpen, auto's precies. van Ja, 1, 2, 3 meerton Ja. in de vangrail parkeren. Ja. Hij heeft Inderdaad. zichzelf ook wel eens de vangrail gekust? Nee, gelukkig niet. Nee. Ik heb het wel metgemaakt durch touw, wat er ook echt een zwaar ongeluk gebeurde, dat de baan ook toe ging. En dan, ja, dat griep dich wel aan, joh. Dan best wel even stil en rustig. Ja. Is dat nou ook voor dich dan een dingetje, ik ga er dan vanuit dat sticht in eigen grenzen goed kent? Ja, dat hoopt ze. Ja, Ja. dat is wel genoeg. Maar dat is ook een gekke werk. Hè. Dus, ja. Je moet inderdaad die grenzen kennen en kijken wat ze wil zijn. Dat moet niet het maximale, want ja, dat geeft vroeg of laat fout. Ja, Want hij is ook nog een gezin natuurlijk. ja.
dit blijft op staan? Voorlopig? Ja, voorlopig wel, ja. Ja. Ik neem niet 1, 2, 3 weg, hè. En hoeveel kinderen is er? 2. 2. Zit er een bij die een beetje die passie van dich deelt? Nee, niet echt. Nee. Nee. Ja, het fietsen. Maar dat heeft wel niks met auto's te maken. Fietsen, dat doet de zoon keer, ja. Ja. En hockey. Ja. Maar ja, wat ik nog even terug te komen op die grote passie. Dus is van hij staat meer stil dan dat hij rijdt. Ja, ja, ja. Jammer genoeg wel, ja. Qua tijd en andere hobby's, werk.